Ja, dan zaten we terug hier. Schönen Nummer zu alle Jünd. Schönen Tag für da. Jack Reimer, Thiessen, wir reden über das Thema von Grult Junt Nich. Über uns Plautdietsch Volk, von wo wir gekommen sind. Wir haben von 10 bis 12 Botschaften. Mit Fernsehen, wenn die alle anhören deden. Wir reden über uns Gemeinschaft, uns Plautdietsch Volk, die Gemeinschaft mit dem Judenvolk. Wo verstehen wir die Offenbarung? Was ist der Herr jetzt von da für uns? Von wo sind wir gekommen? So ja, hört ihr an und lass der Herr jetzt dahin schaffen. Ja, we zijn er wel terug. Schönen Tag oder normaler Genuss, wir haben gesandt. Sind wir terug mit der zweiten Part von unserer Geschichte über unsere Reise, unsere Raub nach Israel. Die Versöhnungsgeschichte zwischen das Plautdietsche Volk und das Judenvolk. Und die beste Fortsetzung wieder morgen von wie in das zweite Teil abhielt, über unsere 3 Reisen nach Israel. De tweede reis, als we in Israel mogen, dan hadden we 2 van onze jongens gemaakt. En onze middelste bed. En einsteigen wat ik daarvan behouden heb, die reis weer. Bueno, eerstens, als we bij Toronto werden, dan weer die flight, wat dan zo naar Italy nemen naar Rome, die werd gecanceld. En we hadden over, wanneer we den würden de nächsten Tag würden fliegen, würden wir nicht reinkommen für uns Topkommen op Jahr 1. En dan waren er Gottes Gnade. En de meeste mensen, de grote 777 jet van mensen, zeer veel, moesten al naar huis varen. En wat we eerst bij de lijn aan weer, en worden we aan dat die mensen wat op dem flight weer boven was, wat dan nog daarom naar Israël ging, dat die wat naar Israël wilden, die kunnen een andere plan op. Dat weer een andere plan, wat de luid, of wat de boot wil losvliegen, wat naar Turkije vloog. En, aber dat mijn ranen. Aber we kregen frisse tickets en we randen naar een andere terminal aan een airport. En ganz die was, we kunnen maken. We kunnen maken naar Israël. We vlogen dan bloos naar Turkije en steed daar herom. En wat we daar in Israël aankomen, de tweede reis, ik reed bloos van wel kleine einzelne ding, we opmerksam werden over wo Gott zijn favor, wo Gott zijn vriendelijk aangesagt über uns als eine Familie dagen deed, über einzelne Kleinigkeiten Dinge, wo die Tjane seiner schwierig was, und die über alle leicht opgingen. Zum Beispiel, als wir in Israel ankommen, da bei der Migration, das ist fucking sehr schwer, da ankommen, verständlich. Israel hat sehr, sehr hoch angestellte, sehr klare Wachten bij ihre Grenzen. En dat is niet leicht durchgekomen met Angstwoord niet. En ik had aan de jongens al die erklärt ferm komen dat wanneer je waren apart afvrouwen, er weer nog jonge jongens. En wanneer je waren apart afvrouwen, of wanneer waren je de einddoende van mom en dad, Grult Junt Nich redt was de waarheid ziet vriendelijk, am één dag wordt het getroffen. En dan komen we daar aan en dan zeg ik tegen de jongens, check mal, dat wat ik dat doen aan de mensen verjunt, is zeer dreig en zeer scherp. Grult Junt Nich zeg ik aan. Bloos, die worden je ziemlich zeggen apart krijgen van mom en dad en op dort omheen steken waar we ons waren trafen, anders te derg zijn. En ik ging er dan over dem weg te banaan en ging ik daar na met de man en zie die jongens, die zullen terugblijven, hingen de rode lijn op de vloer wat er weer. Met Sarah Taub. En dan ging ik met onze paspoorts daarna. Checkte daarna en zei Knadersche, ja. Familie, ja. Komt alle, zei hij. Welkom to Israël. Oh. Dat wird noch ein Ding in mein Hort, wo ich sehe, ja, wir sind von Gott geschickt. In dem Moment meint Gott es so, dass er das
sich lang beweisen will, dass wir willkommen sind und dass wir eine Abgabe haben an Israel. Dat wir de tweede reis, de tweede welkom aan Israël. We hoorden dan een grote gathering met andere mensen toe. We vuren bloos deelnemen aan een toekomst, aan een fast. Ik weet niet, maar ongeveer 5000 mensen gelijk weer daar. Van de ganze wereld. De eerste helft van dat ligt weer kneis. Ungefähr so, von China. Und wir werden von gleich 70 verschiedene Länder taub. Und wir haben alle ein Ding am Hart. Israel ist uns wichtig. Wir wollen Israel sehen. Und wir wollen endlich ansehen. Und wir wollen das Judenvolk inner die Palästinenser. Was immer da sind verwegen, was zwischen uns, die wollen wir durchbrechen. Wir werden gesehen sein und sie sollen gesehen sein. Der Herr in Jesus soll Bettstelle können schaffen, ohne dass was am Stich ist von Unverzähligkeit und Bitternis zwischen persönlichen Menschen und zwischen Nationen und zwischen dem Volk. Und dann haben wir aber noch niemals das Gefühl, dass wir dort erlangt haben, was wir sollen. Wir werden ja 2 Monate in Israel gewesen. Einmal wieder sagen, ich allein mit den Hattatola und Amische und Altmarinite Taub und Plautdietsch wieder. Und einmal wieder mit dieser anderen Gesellschaft Taub gefahren, mit Watchman Taub, diese Gathering Bibel, an die Jungs Taub, und aber uns hat branden wir noch. Und wir wissen, dass wir noch nicht fertig. Und dann, den dritte Reis, morgen, was der letzte ist, was wir sind gewesen, was wir in 2000 16 vielleicht, mögen 15, ich weiß nicht, da wir rum. Wir haben die letzte Reis, was wir gemacht haben, die Familie aller Taub, dort geht noch ganz was gerade drauf. Und dann, über dem, wieder war eine Gathering, dann wo wir dahin fahren. En Taub kommen und wir wollen mit der ganzen Familie Taub fahren, da haben wir klar. Und wir wollen auch noch zusammen von unserer neuen Gäste, ihre Schwester, Familie, von Bolivia, deutsche Menschen, wo wir auch mit denen Taub fahren. Und über dem geht es eine Gruppe von 12 Menschen. Und dann zat ik in Grabelijk en zorgde me en wonderde, wo in der Welt, wo wir mit 12 Menschen nach Israel fahren. Bueno, some von den anderen waren Airport Tolle, oder wenn es was von Airport Tolle. Aber wo wir mit 12 Menschen nach Israel fahren und dort 2 Wochen leben. Und wir waren so in die Geschichte, wie ich bloß nicht von weiß, wo wollen wir das tun? Wir haben einen Auftrag, wir haben einen Rosen, das klares Gefühl, wir müssen noch mehr tun, das ist noch nicht fertig. Und wir schreien Gott und wir fragen Gott, was jetzt an, was sollen wir tun? Wo kommen wir dahin? Zu der Zeit, was wir dort durchgehen, dann wohnen wir in Winkler, Manitoba, Kanada. Und unsere Kinder schafften ungefähr alle uit. Wir hadden Geld zu leben, aber wir hadden ungefähr nichts extra. Und zu der Zeit, das ist ein Part von der Geschichte, was ich matt in Einzelheit erklärt habe, dass der Wert von was wir beleben, das sind wir der Lothar, rauskommen wird. Oder überdeelt haben. Onze dag, dat schafft bei McDonald's. Zu der Zeit. Und sie traf dann eine Checksche an, was mit einem einsamen wir, und was es sehr neidig an Freund fehlt, und die lebte allein, und die hat viel Troubles im Leben durch, und sie brachte die Checksche auf einmal mit einem Haus, mit einer Angst. Und das wir alle ein Freund von McDonald's, onze dag der Freund. Sie brachte die Checksche in ein Haus, und das wir eine Alicia.
En dan komen de anderen, wie fangen die aan goed te zijn? Ze fangen aan te gleichen. Wie fangen aan te respecten en te eren. En ze komen helemaal. En eenmaal word ik aan dat ze weer in First Nation, ze weer in Knollische Indianer. Zo je zei. Oh, dat is wat het papa wird, ja. En dan eenmaal ik over aan dat ze is adopt worden van jong, of meest jong. En ze is in Plautdietsch Villa. Hem abgewassen. Oh. Ja. Oh, zo is een Indianer en een Dietscher. En op eenmaal waren we aan dat met langer met de top zijn en worden vriend en je traint met der en zij gleicht ons en wie gleicht en eenmaal we aan dat de man is een Jid. Werkelijk. Een Jid. Zie, dat we nog vertellen bij ons. Want we wisten wat van een reis weer als een familie al voor 2007 aan was. Dit weer nu al meest 10 jaar later. En we wisten dat we een dag nog waren in Israël varen. Wanneer God is we de derde opmaken. Maar nu hadden we hier een halve jaar bijna Jid bij ons bijna. En een halve Indianer. Maar dan zeer veel weet weer. En daarna een Dietsche hem opgetrokken. En een dag dan zei ik tegen Alicia, pas op verspoors, wanneer du mij $1000 brengt, wanneer we nächste Mal in Israël varen, dan kost mij. Nou, zo is er wat naar passeren, wat nieuws passeren. Ze is een kerkje alleen in Trofby McDonald's en dat is leid loon en maar in het huis betoelen en in eten en haft niet meer willen nog te leven alleen. En daarna wel $1000 opdokken om naar Israël voor wat nog steun. Dan zei ik daar, wat weet? Nou, wat nog steun, zei ze. Nou, was de maat? Nou, joh, je was. Ik zei, die mam is een Jid. Die leeft nog. Niet wie het van ons. Dat vraagt zich niet meer. Want die mam werd een Jid is. Die regular mam, die rechte mam. Vraag maar. Nou, dat was nog steun, ik lees. Op ergens waar hadden ze dacht ik dat even gekregen met een man vrouw en die een paar dagen. Had ze $1000 rijden. Nu maak ik mijn eng van dat verspreken houden, van dem deal houden. Ik had haar gezegd, wanneer je me $1000 brengt, dan kost het mij. Dan zat ik een dag in Stanley Park. Was er van winkelen. Daar in de boom. En had me vertalen met God. Ja, maar hier dan beter aan en wanneer wat aanjet. De dag kwam nodig voor de toekomst, voor de gathering in Israël. We willen met de ganze familie top voor. Zijn vrienden beleven wat er ook willen voor. En kijk eens het eerste mal. We hebben nog geld te leven, maar we hebben geen geld, geen aan om te voeren. En dan werkt het al waren aan dat God wat waren willen, wat doen, dan hij wat eer krijgen. En dan dit maar dan komt God me anders aan. En dan bij een boom zaten, dan komt de hel in Jezus zei te mij, Frank, ik had die geld al die geef. De hast het al. Nou wist ik niet wat van roodsel, wat van track God nu met mij hebben, wat hij nu met mij spelen wil. Dat hij te mij zei, de hast in geld, ik had die al die geef. De wasser was niet door te breken. En dan op eenmaal valt me dat bij, en dat is gelijk wat hij zei. En dan wist ik, het gelijk wat God gemeend had. En mij schijnt dat ganz battelig sehr schwierig. En dat weer een fijne dodenslag voor mij, en dat weer een fijne Christensdag voor mij. En ik wist gelijk wat God gezegd had. Ik voelde aan een huis, en ik zei, we zien Sarah door, en zei te Sarah, weet je wat, of wat leest van dat? Wat leest van de Heer Jezus mij vanaf wat gezegd had, dat bij het land wat du van die naam je orven hast, dat is dat afgehad, wat is de laatste reis naar Israël, wat brengt hem als een teken van
dat dit van ons volk komt, dat het van ons Plautdietsche Ortschaft komt. Wat denkst du van dat bij het land wat du verdienen al je oren hast, dat is wat God wat brukt hem, ons erop voeding maken of ons erop wieder aanvieren wat we met Israël hebben, wat leest van zijn. Sarah brukt voets door en vangt aan te roeren, mijn vrouw. En dat zorgt je heel wat Sarah daar had, wist ik voets, dat ze had nog 10 uur gezegd, en dan wist ik dat Sarah heeft een antwoord en hij had gekregen dat de hele Jezus daar heel krijgt ze asset. En dat is geen leichte zaak voor ons. Maar wirklich voor ons afgaat, wat ons zeer veel weet wird en onze kinderen zeer veel weet wird. En dat we dort afgaat worden brücken, tim onze reis naar Israël maken, tim voor ons ganze volk, voor ons vriendschap en voor ons ganze volk, de boodschap naar Israël vieren, tim verjaft ons. Wat we hier doen aan Junt. En de wortel van betekenis tussen ons en Junt als Judenvolk, als Israëlieten, dat die wand tussen ons en Junt kan doorbreken. En we worden ons de familie einig, dat is wat we doen worden en dat is wat we deden. Alicia führt maat. Zij werden Juden. En dat we een ganz bijzondere oorzaak, waar je er nog naar antwoorden met een woord. En dan weer nog één gezegd. Hier mank dat een stukje verder. Ik weet, vielleicht wird dezelfde tijd, ik wil niet nou zeggen, maar immer haben mijn vader, mijn ene dad, die Thiessen, die woont bij ons. En wat zij wacht van ons, dan gaf hij me geld. Als een geschenk. En mij wird dat sehr veel weet. Mijn dad heeft mij niet sehr vaak een persoonlijk geschenk gegeven. En hij werd oud. Hij werd 21 jaar oud. En hij had 1,5 jaar had hij bij ons gewoond. Of dicht bij ons. We hebben hem bezorgd voor 1,5 jaar. En dan viel hij terug. Dan gaf hij me een geschenk. En hij gaf me geld en zei dat ik kon me een geschenk geven als een aandenken, als een dankzij van dat we hem bezorgd hadden, wie we hem geleefd hadden. En dan dacht ik me uit dat ik met mijn dieren rustwatch geven, en werkelijk dieren. Als een aandenken van mijn dad. Dan week een dag in de stad en schap me daar aan en zag me daar in de klok, hafte ik mijn klok en een dieren rustwatch. En een handuur. En dan had ik nog mijn grootste kaf en samen daar had ik de klok mijn hart. Dan kwam de hele Jezus en mij een dag en zei, Frank, deze klok wat die dad die heeft af. Die was toen Israël laten. En ik wil die klok zeggen te wem. Oké, nu hoor ik maar hier. Ik wil best nog maar horen dat deze reis naar Israël. Amtem dat aan de eerste wereld en dat hemelse rijk bestätigt wordt, dat het van beide kanten afschaft komt. Eerstens van Sarah zien komt het afschaft en dan van mijn voorzien zien komt een geschenk, een dier het geschenk en dat beides voort naar Israël. Nou, ik had je die klok nu en God had me gezegd wie in Israël laten en ik had geen idee. Wist niet van wat dat meint. Geen idee wer wir. Dan kaufen wir unsere Tickets. Blijven schon manche kaufen de Tickets. Wie kauft unsere Tickets? En we vliegen naar Israël. Elisha wird maat. En we treffen ons alle top in Tel Aviv. En dan vliegen we naar Jeruzalem. Wir worden im nächsten Video wieder von dit reden. Noch einmal hier, Frank Thiessen. Mit dieser Botschaft sind wir nu te eng. Direkt subscribe hier auf YouTube. Fängt uns auf WhatsApp oder auf Facebook. Schreibt uns an E-Mail. Laat uns weten wat je dit gaat, wat je veel hebben deze Botschaft. We zijn werk hier über uittussen, maar van reden. Wat de Held in Jezus schafft aan ons leven. En aan jullie leven. Laat ons weten.